We nu weer even, ik zeg altijd maar, een bijzonder moment. Mag ik Willy Bosma uitnodigen deze kant op te komen. Met de bestuursleden Frank Fokkens, de voorzitter, zo dadelijk binnen. Liefhebbers van het Friese paard. Op de hengstenkeuring hebben we het gebruik om hengsten in het zonnetje te zetten die 25 jaar worden. Hengsten die nog vitaal en fit zijn. We hadden vandaag heel graag willen presenteren de hengst aan 416. Gisteren in de voorbereiding, weet nog, hengst moet er tip-top bij staan. Ging het even mis, heeft hij zich even iets verstapt en lukt het niet om aan 416 nog 1 keer in de baan neer te zetten. Maar we willen het niet zomaar voorbij laten gaan. We willen Willy Bosma uitnodigen om naar voren te komen. Want aan 416, dames en heren. En hier zijn de mensen achter aan 416. Willy Bosma uit Kolmerswaag. Aan houdt een familietraditie in ere. Zijn vader Abe 346 werd maar liefst 29 jaar. Grootvader Jillis 301 werd 25 jaar. Duurzaamheid. En dat verdient een podium. Mag u ook een extra applaus voor geven. Aan nemen we 2 modelmerries, een preferent, een prestatiemerrie. 13 paarden bij de sport, 2 verdiende triple-A-predicaat. Zo'n Reinder zien we vandaag nog. Een hengst die met zo'n Ulbrand 502 ervoor zorgt dat de lijn wordt doorgezet. Want Ulbrand 502 heeft met Canne 534 en Jimte 533 en Menzo 542 inmiddels ook weer opvolgers. En zo krijgt een hengstenlijn een mooi vervolg. En daarmee verdient Duurzame aan zijn mooie moment hier op de hengstenkeuring. Jammer dat hij er net zelf even niet bij kan zijn. Had aan hier nog 1 keer gestaan met Jibbe daarbij en zijn familie. Dames en heren, dat mocht niet doorgaan. Maar de mensen achteraan die zijn er. En wat doen we dan? Dan geven we bloemen. Dat doet de voorzitter Frank Fokkens. En dames en heren, u een ovatie voor de duurzaamheid van Stal Bosma. This is the moment. Je hoort het René Vroger zingen. Dit is het moment van aan 416. Oh, één momentje. Ik had me zo bedacht, ik krijg altijd hulp van jullie. Als we nou eens even gaan staan, als u dat mobieltje er nou eens even bij pakt, gaan we het licht wat doven, gaan we de familie Bosma zo dadelijk uitzwaaien. En dan zetten we het mobieltje, het lampje op aan. Allemaal het lampje aan. En dan gaat René Vroger weer zingen. En dan zwaaien we nog 1 keer voor de familie Bosma. Voor aan 416. This is the moment. Mooi. En zwaaien. En met z'n allen. Aan. Come on. This is when I know all of the dreaming, scheming and screaming becomes one. This is the day justice shine. When all I've lived for becomes mine. Aan 416. Familie Bosma, nogmaals, proficiat.
En we hopen, dames en heren, dat hij nog vele jaren blijft staan in de stallen van de Vinnie Bosma. Dank u wel.